Ik heb musken zijn en die hebben nou pieken en dan komt ze uit. Juist er de eerste piek uitkwam, dus dat is de grootste. Dat is die voor mij. En dus nu komen er nat uit en deze is dan heel aan de gang. Ik denk dat het wel goed komt, maar de vogeltjes? Ja, ik denk het wel, want hij zit er een heel soort op. Dat kan wel goed, denken wij. Ja, maar het zou ook koud worden komende weken. Ja, maar hij zit hier droeg en als hij erop zit, dan wordt het wel warm voor de voeltjes. Dus ja, ze kunnen dan in strees kroepen en dan dat lekker warm in het binnenhak heb ik daar nog staan. Dus Maar die mem is aardig van de leg dan, of net? die mem, ja. Ja. Ja, ja die laat ik wel vaker naar. Die tussen de kern en in Boeties, daar zit er een heel soort bij het mooiste fretten. En dan heb ik een paar keer een ei ervan. Dus. Die snapt net helemaal het principe van het broedseizoen of zo. Of? Nee, ik weet het niet. Nee. En wat kies nou maar de vogeltjes doen? Weet ik niet. Want het is grut wezen. En dan, nou als meisje ze willen hebben, dan kiezen ze saapheli. De meisje ze willen hebben. Want wij zelf heb ik nog 3 musken zijn en dan schiet ik wel zo. Dus